Goeie, je bent weer. Welkom weerom bij de podcast Wraksel je mij het wurdt en mij de wraad. We komen aan het eind van de tweede serie, die gaat over Jezus zet de saak op een kop. Nou ja, vanzelfs kunnen we ook zeggen, God zet de saak op een kop. Hij draait de rollen om. Oer hokker groepen van mensen gaat dat. Wat boven is, komt onder, en wat onder is, dat komt naar boven. Maria zong de rol over. Maria, de mem van Jezus. Verder Skurer had een gedicht doorschreven. Maria zongt. En in het middelste twee coupletten, dat wil ik mij hem lezen, dan had zij dat daar ook oor. Grutten en machtigen in het land, heerskers mij hudde en vrede haan, binnen troch hem, us heer en vreun, uit haar paleizen druin. Maar de eenvoudigen, arm en bleed, had er verhegen in ere en steed. Hij had haar slavernij ontboen en haar de vrijheid joen. Zo is het maar krek. Er binnen nijkommers, die komen het eerst, en er ben ferlern en die komen het laatst. Zo had de Heere het besluiten en zo had Jezus het ook dien en zijn. Nou, waar binnen dit? Hokker mensen gaat dat oor? Nou, dat hebben we al schon in de vorige episodes. Het gaat over de Joadske leiders en de wetsgeleerden. Want die zeggen tegen del op de sûnders en de tolgadders en dat soort mensen. Maar van dat soort mensen kwamen er een hoop naar Jezus toe. Die wouden graag naar hem luisteren en een protte van harren wou er graag een nieuw leven met Jezus beginnen. En Jezus stier daar wierd voor open. En hij zei, voor elke een die verlern wie, maar voen wordt er feest viert in de hemel. Nou, dit maken de leiders en de wetsgeleerden tegen poer. Ze konden het eens net ha en ze wien lulk op deze leraar, deze rabbi Jezus. Dat Jezus vertelde harren de gelijkenis die we besprutsen hebben en vinden in Lucas 15. En daarin liet er zien dat de jongere zoon verlern wie, maar dat er voen waard. En dat er waarom kwam bij zijn heid en weer in ere hersteld worden. Maar de oudere broer, en dat binnen die wetsgeleerden, die woonden er niet van ha. Die wien er tegen lulk op en die woonden net naar de heid luisteren en zo sluiten ze haar zelfs buiten het feest. Dat wil zeggen, buiten het koninkrijk van God. Hier en daar in de evangelies en ook letter in Jezus zijn werk op de aarde, had er het ook toepast op orengroepen. Want dus zei er binnen een heel soort ben van Abraham die net naar mij luisteren willen en haar een zo buiten sluiten van het koninkrijk van God. En het zal zo wezen dat er een menigte van net-Joaden wil jaren willen naar het evangelie, naar het blijde nieuws van Jezus Christus en die wil toelitten worden in het koninkrijk van God. Zo zeggen we dat Jezus naar de Samaritaanse vrouw gaat, die bij de put zit. En we zeggen ook dat er Griekse mannen graag met Jezus praten willen en dit maakt het Jezus tegen blijd. En in het schriftgedeelte van Jood zullen we zien dat Jezus voor een paar dagen in elk geval naar het noorden gaat, naar Fenicië, wat nou Libanon is, en dat er een Canaanitische vrouw naar hem toe komt en hem vraagt om haar te helpen. In het Oude Testament binnen de net-Joaden tegen vaak de sûnders, Wylst Jezus vanzelfs het volk van God is. En als we zeggen dat er hele kloften van Joden eens wil naar Jezus komen wil voor genezingen en om breed en vis, de meesten willen net naar hem luisteren en hem net zien als de Messias. Maar
Van buitenaf binnen er mensen die roppig binnen, ja honger hebben naar de waarheid en die komen naar Jezus toe en die worden geholpen. We willen hieruit lezen eerst van Lucas, het evangelie nevens Lucas, het 13e hoofdstuk en daarna gaan we naar Matthäus 15. Lucas 13 en ik begin met vers 24. Doch alle waar om terug de smelle door te komen, want dit zeg ik je me, een bulte zullen beziekje om daar terug te komen, maar het zal haar net slagje. Als de heer van het huis een keer overeenkomen is en de door op slot dien had, en je me beginnen dan boeten op het door te klopjen en te roepen, mijn heer, liet us erin. En hij zei, ik weet net waar je me wij komen. Dan zullen je me beginnen te roepen, wie hebben mij jou eten en dronken, en bij us in een stritte hebben jou steen te leren. Maar nog eens zal er zeggen, ik weet net waar je me wij komen. Voort, uit mijn eigen, je me dogeneten alle keren. Der zal wat aangewoeld en op het tosken knarst worden. Als je me zeggen dat Abraham, Isaak, Jacob en alle profeten in Gods rijk binnen en je me boeten keert. Ja, ze zullen komen van eerst en west, noord en zuid en ons kikken bij de feesttafel in Gods rijk. Sjoch, er binnen nijkommers dy't earst en ferlern dy't lêsten wêze sille. En dan gaan we naar Matthäus 15 en ik begin bij vers 21. Derwij ging Jezus naar de kriete van Tyrus en Sidon toe. Daar kwam een Kanaanitische vrouw, die in die contraien wennen, zomaar op hem te rennen en roep, have mij leien mij mij, Heer, zoon van David, mijn dochter wordt slim troch de duivel plagen. Hij ging er likwijls net op in. De leerlingen kwamen erbij en vregen hem, stuur haar dochs voort, ze roept us maar achternij. Doe Juger antwoord, ik ben enkel uitstuurd voor de verlerne skip van het volk van Israël. Maar ja ging voor hem op een knibbels liggen en zei, Heer, help me dochs. Hij antwoordde, het is net goed en neem de ben het brei aan en smiet het voor de hondjes. Zij zei, zo is het heer, maar de hondjes eten dochs ek van de krommels die bij de baas van de tafel aanroegelje. Doe antwoordde Jezus, vrouw, wat is jouw vertrouwen groot? Let het wijze, zat jou het graag wollen. En de vrouw haar dochter, wie van die tijd aan, weer beter. Let us dit laatste verhaal besjen, waar gaat het oor? En eerst moeten we dan zien wat de context is. Wat badde der correct voor, zodat Matthäus het beschreven had. En dan zien we dat Jezus bekritiseerd wordt door de schriftgeleerden. Want die zeggen, waarom is het zo dat jouw leerlingen haar handen net waschen voor het eten? En Jezus zei zijn harren, je bent een heel mis. Je moet letten altijd op de buitenkant, maar je moet letten net op wat van binnen is. Ja, vanzelfs der wienen regels in het Oude Testament, werd je haren aanhouden moesten om zien te letten dat skine handen en een skine lichaam een symbool weer voor het leven apart van de zonde en zo heel te wij te wezen aan de heilige God, die het Herren leider en koning weer. Maar zo zeggen ze het net. Ze letten tieren op de buitenkant, maar ze hadden haar net aan de essentie van de wet. Want ze hebben geen liefde voor God en voor de oare mensen, ja zeggen op haar del, want ze tochten heel wat van haarzelfs. En ze tochten dat ze Jezus echt net nodig hebben, omdat ze zelf zo goed waren in het lezen en bestuderen van de wet van God. En Jezus zei, je mijn eigen regeltjes en tradities, die binnen wichtiger voor hem
als werd het eens omgeet voor God. En je me binnen vol van grutskens. En je me begrippen of sjoggen net waar het eens omgeet. En dan in het eerste vers van het stuk dat we lezen, hebben we sjoggen dat Jezus voortgeet. Hij gaat naar het noorden toe, uit het land van Israël, en hij gaat naar de Canaanitische mensen daar, de Fenitische mensen, in wat we Joodse dy't Libanon nemen, waar de steden Tyrus en Sidon wonen. En als Jezus daar komt met zijn discipels in het land van de net-Joaden, dan komt daar die Canaanitische vrouw achter hem aan en achter de discipelen. En ze schreeuwt het uit: Jezus, zoon van David, help me. Het lijkt erop dat de discipelen tegen haar nog hingen aan deze vrouw die achter haar aankwam. Want dit wie een sûnder, dit wie een Canaanitische. En wat betekent dat? Nou, als we Genesis kennen, dan weten we dat Kanaan vervloekt weer door God vanwege zijn zondige leven, zijn seksuele zonde en haar godsdienst van seks wie een aangerees in het oog van de Heere. En hij haar vervloekt. Maar het volk van Abraham, dat hier eruit kaart om zegenen te worden. Zodoende kunnen we het uiteindelijk wel begrijpen dat de Joden zo oor haar tochten. Maar Jezus gaat ook achter de ferlerne mensen aan die net bij de stallen van Israël jeden. En vaak is het zo dat Jezus zijn discipels de vrouw al tasprutsen heen, geen doch wij, hoepel je op. Maar dan komt ze toch op Jezus aan en Jezus zegt eerst niet. De discipelen zeggen, stuur haar voort, wat hebben we met haar te meidjen? En dan zegt Jezus wat u misschien vreemd voorkomt. Want hij praat al krek als de oare Joden en de Joadske leiders en zijn eigen discipels. En hij zegt, ik ben niet komen voor mensen zoals jou, ik ben komen voor de verlerne skiep van het volk van Israël. Maar daar jet ze net naar. Ze valt op het knibbels voor hem del en schreeuwt het uit. Heer, help me dochs, help me. Mijn dochter wordt door de duivel aanvallen en ik weet dat jou me helpen kan. Ze had haar betrouwen op de Heer Jezus, de Zoon van David, zei ze. En ja weet dat Jezus de enige is die haar helpen kan en de duivels verballen kan. Maar Jezus gaat nog een stap terug en hij zegt, het zou net goed wezen dat hij het breed voor de ben van God smieten zou naar de hondjes. En toen zei ja, maar Heer, het is toch zo dat de hondjes echt wel wat krompjes krijgen en daarvan eten kennen. En dan zei Jezus, vrouw, jou hebben een sterk leeuwen. En hij prijst haar. En dan zei er ook, jouw dochter is verlost. Zo, het lijkt me dat Jezus eerst meepraat met de discipels en met de Joden en dacht alsof haar net helpen wil. Maar ik denk dat hij dat dacht om de discipelen zien te laten haar sterke leeuwen en om haar uiteindelijk te prijzen en haar zin te gaan. Ja, hij heeft het de vrouw om te zien dat haar leeuwen sterk is. En dan Oan'e wil dat gebruiken om zien te laten aan zijn discipelen en alle oare Joden dat het leeuwen van sommigen buiten het volk van Israël sterker en groter is dan dat het vindt in het volk van Israël. Rond een jaar kreeg ik van een vriend een boek en dat is van Gary North. En Gary North had dit boek geschreven en het heet in het Engels Dominion and Common Grace. En op de voorkant is een schilderij en daar zien we een tafel vol met breed, maar er binnen ook wat krompjes en die binnen op een groen vallen. En daar is een naken famke dat daar rondkroept en die pakt die krompjes om te eten. En Gary North zegt dat dit verhaal dat duidt op wat algemene genade van God is.
Want God wil zijn eigen mensen te uitkarten, die wil er zegenen met grote jaften. Maar hij smiet allinnich nog wat krompjes dat de mensen die hij net uitkart hebben. En uiteindelijk is het zo dat die mensen de net uitkarten gelulk worden. Want die zeggen, dit is net eerlijk, dit is net goed, dit is net rechtvaardig. En dan willen ze de zegeningen aannemen van de kerken. En dan komt het oordeel van God op harren del. De tafel zal del komen en op harren del vallen. En dat is harren eeuwig oordeel. Ik wil een paar stukjes lezen van dit boek. En ik ga naar bladzijde 167. De stelling van dit boek, the thesis of this book, is the best way to explain common grace by comparing it to the crumbs that fall to sinners who sit under the table of the Lord. En dan gaan we naar de volgende bladzijde. En daar staat er: When the beneficiaries of common grace attack the source of both common grace and special grace, that is the Church of God, then they bring God's judgment in history down on their own heads. The table of the Lord falls on them. The final judgment is the final collapse of God's table on the reprobate, cursing them for all eternity. Nou, hier hebben we een zaak waar Gary North, het lijkt mij te, begint met al zijn denken en filosoferen, met de wetenschap dat er twee soorten mensen binnen, want er binnen allinnich sommeligen die uitkart binnen in alle eeuwigheid om in de hemel te komen en met God te leven. Maar we weten net wat dat binnen. Dat het is net goed om daarvan uit te gaan. Want dan kunnen we vaak in een verkeerdensvallen, kijk als Gary North, en denken dat we of een bepaald soort mensen de uitkarten binnen. En dat de oren, in dit geval de Canaanitische vrouw en haar dochter, dat die vanzelfs daar net bij hadden en dat die alleen nog maar de krommen krijgen. Maar ik denk dat dit mis is. Want we zeggen ook dat na Pinksteren dat het evangelie de hele wereld overgeeft. En dat er een tiere grote menigte van net-Joaden inkomen kan in het koninkrijk van God. Dat binnen net de mensen die net uitkart binnen. Nee, God had harren ook uitkart. Dus we moeten tieren voorzichtig wezen om net te denken, zat de Joden dat dienen en zat de discipelen dat eerst dienen. En denk dat Jezus geen liefde had voor die oare mensen. En denken dat er geen liefdevol offer is van God in het evangelie. Maar dat het evangelie alleen nog maar goed nice is voor sommige mensen. Het is vanzelfs also dat de meeste mensen het evangelie net aannemen willen, net leven willen in God en hem net volgen willen, maar dat is dan harren schuld. En net omdat je net uitkart binnen en net de zegen van God krijgen kon. Vaak is het zo dat Matthäus 15 vers 21 een soort keerpunt is in het evangelie van Matthäus. Dat voor die tijd de lampen meer stiert op de Joden en na die tijd er meer omdenken is voor de net-Joden. Zorg eens naar het vorige hartstuk. Daar zorgen we dat Jezus in de omkreten van de zee van Galilea 5000 mensen breed houdt. En na die tijd vondel je zijn discipelen zo'n 12 kwarren vol met breed. En na uw verhaal van de Canaanitische vrouw zorgen we dat Jezus weer omgegaan is naar Galilea en daar jouwt er 4000 mensen te eten. En na Harren dan vondel je ze 100 manden vol met breed. De 12 en de 100. Waarom binnen die getallen zo wichtig? Zat het lijkt, zat Jezus en zijn discipelen erover praten. Nou, het kan wezen dat die 12 manden voor die tijd, dat betekent de 12 stammen van Israël die daar te eten kregen. En dat na die tijd, als Jezus weer omkomt,
dat er zo'n kwarrenvol bien waarvan binnen. De zoon is het getal van de volheid. Net alleen van de Joden, maar meesken van alle volken, naties en talen. En tussen die twee wonders, die twee tekenen die Jezus docht, is er een heidenske vrouw, een Canaanitische. En die roept Jezus aan. En ja, is tevreden met kromkes van de tafel. Maar zij wordt prijsget door Jezus voor haar sterke leeuwen. En na aanren van dit verhaal zullen we dat Jezus waarom gaat. En voordat er de 4000 mensen te eten jouwt, dan maakt het er kloften mensen beter. Dat lammen weer kuieren kennen, dat blynen weer sjen kennen en dat doven weer jere kennen. En wat staat er dan? Matthäus zegt, en het volk prijsge de God van Israël. Nou, als het zo beschreven is, ja, prijsgen de God van Israël, dan betekent dat dat deze mensen die God prijzen, net de Joden binnen van Israël, maar van daarbuiten. De net-Joaden, die nou echt naar Jezus komen en die nou de God van Israël prijsgen. En daarom blijf ik erbij. 10 uur Gary North, dat ik denk dat Jezus hier vooruitzocht op de tijd na Pinksteren en dat die tijd gebleid is om nou al te zien, ik al binnen zoveel Joden die hem net leien maaien en net leeuwen willen, dat er mensen komen van alle kanten die naar hem luisteren willen en die de God van Israël, dat is de God van de schepping van hemel en aarde, prijsgen willen. En zo zullen we dat na Pinkster zijn leerlingen naar alle kanten de wereld ingaan om daar ik het levende breed uit te delen, dat dan ik kloften van mensen komen die inkomen maaien in het koninkrijk van God. Zo ik de Friezen. Denk maar aan Bonifatius en Luther. Dankzij God, ik us, dat wie der ik bijeren maaien. Halleluja.